prinses Beatrix was vorige bij. Hoe week. was dat? Ja, dat was heel spannend natuurlijk voor iedereen. Televisiedebuut en backstage waren we elkaar aan het losmasseren en zangoefeningen aan het doen. Maar uiteindelijk, het ging als een mes door boter volgens mij. Het was echt een vet optreden. En Hanna, onze percussionist, die heeft nog met de koning gespeeld. Dus het was eigenlijk, kijk, voor hen is het natuurlijk een enorm contrast. En natuurlijk voor ons ook van... je zit eigenlijk gewoon een beetje in de hoek waar de klappen vallen. En dan in één keer sta je in de spotlights. En krijg je het podium wat je eigenlijk verdient, misschien wel. Ja. kwam die vrolijke jongen binnen met die grote bril. Ja. En een half uurtje later had ik Habibi voor het eerst in mijn leven gehoord. En ik dacht, allemachtig. Ik kwam s'avonds thuis en het kippenvel moest er met een beitel afgeslagen worden. Ik heb een filmpje gemaakt, klik. Ik naar de jongens gestuurd. Ja. Ik zei, dit moet je eens luisteren. Ik zei, die moet ik meenemen. Kijk, en jij had nog nooit van hem gehoord, maar hij heeft 3,5 miljoen views voor de dingen die hij zingt, die online te vinden zijn. Ja. Hij is een belangrijke stem voor andere mensen die gevlucht zijn. Hij maakt aan één stuk door filmpjes. Hij heeft ook, ik geloof, 150.000 volgers op Instagram inmiddels. Dus ja, het is wel aan de gang, kun je wel zeggen. En dat vind ik fantastisch, dat kan. En ik hoop echt dat het een wereldster wordt. Dan zeg ik ook nog heel eventjes, en daarmee geef ik een headliner weg... dat jullie te horen zullen zijn op het festival Down the Rabbit Hole. Maar eerst dus in onze Bar Later. Ik ben zeer vereerd dat jullie hier vanavond zijn. Omar, are you ready? Yeah? Great to have you here. Fijn dat je er bent. Hier zijn de Niemanders met Habibi.